Er was eens een meisje met haren zwart als ebbenhout, lippen rood als bloed en een huid zo wit als sneeuw. Haar naam? Sneeuwwitje. Op een dag wees haar boze stiefmoeder haar de deur. Vol van haat om Sneeuwwitjes oogverblindende schoonheid. Ja, rot, kind! Ik wil een schone snoetje nooit meer zien! Urenlang zwierf Sneeuwwitje moederziel alleen door het grote woud. Ze struikelde over stenen en boomwortels en scheurde haar mooie jurk aan scherpe dorens. Daar zag ze opeens een leuk klein huisje met voor de deur 7 paar kleine laarsjes, netjes op een rij. 7 dwergen, een beetje stuurs, maar vrolijk, wenkte het arme kind naar binnen. De dwergen nodigden Sneeuwwitje uit om in hun huisje te blijven. Samen maakten ze plezier en lachten ze tot diep in de nacht. Nog de dwergen, nog Sneeuwwitje waren zich die nacht bewust van het vreselijke gevaar dat op de loer lag. De volgende ochtend gingen de dwergen en Sneeuwwitje samen op pad. Tot opeens, uit het niets. Ik voel dat jullie mijn hulp nodig hebben. Hola. Ja, het is vakantie. Sorry, mannen. Ja, ik moet mijn vliegtuig halen. Wat? Ja, wat een... Sorry. Dag, hè. Deze prins nam wel vakantie. Toen het laatste beetje hoop vervlogen leek, hoorde de dwergen hoefgetrappel in de verte. Een heldhaftige arts zonder vakantie galoppeerde hen tegemoet. Hij nam gelukkig geen vakantie en redde het leven van Sneeuwwitje. Sneeuwwitje en de arts zonder vakantie trokken samen de wijde wereld in. Wanneer de nood het hoogst is, staat artsen zonder vakantie paraat. Dankzij hen leven ook zij die hulp nodig hebben lang en gelukkig. Steun daarom AZV. Thank you.